Max Verstappen rijdt zijn eerste Grand Prix uit en meteen in de punten op de 7e positie. Ja, goed zo! Hey! Een trotse familie Verstappen na de race. Een pilsje wordt er gedronken op de kleinzoon die zojuist geschiedenis schreef. 2 uur eerder konden ze daar alleen nog maar van dromen. Aan alles is gedacht, een goed ontbijt, een lekker bakje koffie met gebak. En als de laatste technische problemen zijn verholpen, Alle hands aan dek. komen de eerste beelden uit Maleisië. En daarmee ook de eerste zenuwen. Beginnen nu te komen. Ja, nu is het echt even jugement. Wat verwacht je er van vandaag? Gaat je de finish halen? Dat is de vraag. Oh, we hopen van waarlijden gewoon vanuit, blijven positief. Hè. Vertrouwen genoeg in de motor? Dat is nog niet geen uitspraak. Nog een berichtje van zo'n Jos. Is dat druk? Ook in Maleisië weten ze dat Montfort meekijkt. Verstappen start vanaf plek 6, altijd een spannend moment. Vettel gaat hem afknijpen. Dat wordt lastig daar. Vettel gaat hem afknijpen. Ja, ze zijn weg. Gelukkig. De start kostte Max Verstappen een paar plaatsen, maar hij vecht zich knap terug. Ziet ook de kleine Benjamin, met de moeder Manon helemaal vanuit Rotterdam naar Montfort gekomen. Max is een grote inspiratie, dus we wilden er dichtbij zijn. Voordat de hele gekte in Nederland losbarstte, zijn wij de eerste. En we wilden graag zijn opa zien. Maar dan moest jij vanochtend wel heel vroeg opstaan. Was dat wel leuk? Ik was nog wel moe. Dat niet zo leuk. Max blijft hangen tussen plek 6 en 12. De vingers gekruist bij opa. Maar dat brengt geluk. Hobby. Het gaat goed met de kleinzoon. Mooie inhaalactie, wordt gewaardeerd in Montfort. Verstappen is hard op weg naar de punten. Ja, dat is ontzettend spannend. Hij is 8e. Als materiaalpech hem niet in de weg staat, dan gaat hij zeker punten halen vandaag. En dat was een super wedstrijd weer. De spanning is te snijden in de laatste rondes van de race. Houdt de motor het en haalt Max Verstappen als jongste coureur ooit punten in de Formule 1. Voor Benjamin duurt het allemaal net wat te lang. Vind je het niet heel spannend? Hij gaat goed, hè? Ja, hij moest ook heel vroeg op vanochtend. Ja, hij zit zo gespannen te kijken. Hij hoopt dat hij nog 5e wordt. Ja, maar so far so good. Ja, zeker weten. Hevige gevechten voorin. Max Verstappen nog altijd op die 7e plek. Opa doet wat hij kan. De vingers gekruist haaien. Het helpt. Vettel pakt de zege, maar Max Verstappen blijft 7e en wordt zo de jongste coureur ooit die punten pakt in de Formule 1. Montfort is trots, maar er is niemand zo trots als opa. Ja, ik heb geen woorden meer. Wie groeit is een opa dan? Ja, ik wist niet langer. Ja, ik ben echt groot. Kan niet meer kapot. Een trotse opa, maar trots is zeker ook kleine Benjamin op zijn held Max Verstappen. Nagenieten in de auto op weg naar Rotterdam. En in Montfort gaat het feestje nog even door.